was haar familie kwijt en zocht een nieuwe plek. Ze was al jaren dakloos, ja dat was een beetje gek. Ja dat was een beetje gek. Een boerderij in Gees, ineens was hij daar. Het gras was groen en fris en voor de landgeit ideaal. Voor de landgeit ideaal. In de loop der jaren kreeg ze kinderen en een man. Haar familie werd maar groter, zo groot als het maar kan. Zo groot als het maar kan. Op een dag in mei, er stond een kar op het gras. Ze ging snuffelen naar binnen, nieuwsgierig als ze was. Nieuwsgierig als ze was. Plots ging de deur dicht, het was echt heel gemeen. Het geitje nam geen afscheid en het karretje verdween. Ja, het karretje verdween. Dankzij dit ongeluk, er was geen ontkomen aan. Maakte de slagen er snel een einde aan. Ja, er kwam een einde aan. Het droevige verhaal van de landgeit uit Gees eindigt in de shawarma als een broodje met wat vlees. Als een broodje met wat vlees. Als een broodje met wat vlees.